Ik ben hier in Haasdal de nacht net verder kwam dan min 4,5 graden. En voor de kustgebieden zoet het ik min 3 of min 4 graden. Maar verder op de provincie kwam ik net verder als min 6. En dat is uiteindelijk wat te min. Maar het is nog altijd een winter. Joen en vannacht. Bewolking, kans op wat lichte sneeuw stelt net altijd volle vaart. Ik wil weer opklarings en dat toch nog een lege temperatuur. Steeds maar min 4 tot min 8 graden. En dat is toch op de meeste plekken matige vorst. De wind komt uit het oosten mee en is zwak of matig. Nog altijd een waarschuwing natuurlijk voor de kans op gladens en dan zetten we terug naar morgen. Wat ik nu daarmee kans op wat gladens, bewolking, er zijn wat lichte sneeuw, misschien hier en daar even de zinnen, maar die zinnen had het ik morgen weer dreig. Hoe daar? Min 1 tot min 4 graden, steeds maar lichte frost. En de wind die komt uit het eerste mei, misschien letten we wat meer naar het eerst, en die is zwak of matig. In de joentijd in de nacht nog altijd met matige frost, min 6, min 7 graden, misschien op plekken nog wel een graad leger. En dan het fruitsjoch. Vreed, en daarmee, ja, ik is een wat lichte sneeuw, denk ik wel, maar meestentijds toch aardig droog. En de temperatuur nog altijd onder nul en in de nacht dan wordt het dan min 6, min 7 graden. En zetten we terug naar de sneeuw, dan komt die temperatuur al wat hoger te liggen. Zeg gemiddeld om en bij de min 1, 0 of plus 1. En in de nacht nog lichte frost, maar dan hebben we al kans op wat sneeuw. In de nacht kans op rein, ijzel of sneeuw. S'nachts in kans op sneeuw, rein of ijzel. En de temperatuur in op naar 2 graden boven 0. In de nacht om de 0 graden heen. En dat betekent blijvend kans op gladens. We maken morgen maar weer even in het winterwaarsje.